Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Voor de ene is het slagremmen, voor de oren de taart. Maar nevens mij is het gewoon de slagremmentaart. Het is de start van de IFKS 2016. Traditioneel in Hielpen. Dus komen we met het Scootjesjournaal ik van de Iselmar mij op de achtergrond. Die prachtige tour van Hielpen. En in het Scootjesjournaal praten we vanzelfs over de wedstrijd van Joet. Maar doeken we ik in de historie. Dat doen we met Koos Lamme. Hij viert Joet zijn 24-jarig jubileum. Zielt net in de A-klasse, maar in de B. Sjen wat zien ambities nog binnen. Age Veldboom zit ik aan tafel. Hij weet alles over historie, dus dat is de goede man op het goede plak. En Andor Faber, uw verslagjouwer, stiet bij restaurant De Hinde. En dat wie ooit het plak dat de IFKS opriochten waard. Mooi de man van die tijd, Age Banstra en Nico Hoek, zal hij daar over praten. Dat alle jaar in het Scootjesjournaal. Maar wat biffen zonder beelden van sfeer, pret, lol en zielen. Sueño cuando era pequeño sin preocupación en el corazón. Sigo Wimpels voor 10 euro voor die IFKS. En je rekt nog het jubileumboek. Een hele koude winterbie en dan zien ze dat meer. Kun je er nog een season? Een lekker koude winterbie en dan zien ze dat meer. Je haalt 2 weken SKS achter de rug. Ja, zeker. Ja, dat is het mooiste. En dan IFKS is ik nog leuk. Die pakken we een toetje nou. Pakken we er even bij. Super. En laat ze maar schelen nou. We hebben er zin in. Friesland. We gaan er weer voor. Ja, eigenlijk zei het al, machtig, wat een mooie opnames. Maar dat ken ik net horen dan dat het mooie opnames binnen. Maar die roezige Iselmar en al die kitesurfers en die scootjeszielers hier. Dus ja, de omstandigheden binnen geweldig. Dadelijk praat ik met de heren aan tafel. Maar wij skekelen eerst even naar Hielpen, naar restaurant De Hinde. Om eens even te zien wat Andor Faber is. En mooi waar, Andor, kom er maar in. Ja, restaurant De Hinde dus. Dat is het plak dat ik nou vast in. En dat is een bijzonder plak voor de IFKS. De IFKS die Joet uit IJzet is. En die De Hinde, ja, waarom dat nou een bijzonder plak is, daar komen we azen op waarom. In dit bijzondere hier voor de IFKS. Dat doen we met 2 mooie die erbij binnen van de eerste uren. Dat is met Nico Hoek. Nico, roept dit nostalgische gevoelens bij jou op? Ja, dit roept geweldige gevoelens op. 1981 december. Aan de stamtafel met Gerrit, met Age, de IFKS hier oprichten. Fantastisch. Dat was natuurlijk het begin van het mooie scootjesielen hier. Ja, en dat scootjesielen dat nou dus nog heel dit is, Age Banstra. Hoe zit dat bij jou, Rob? Dat ik nostalgische gevoelens op? Die De Hinde, dat in een moment? Die Hinde is voor u een levenswijsheid worden. Wij zijn hier begonnen onder ondervoering van Gerrit Roosjen. Het er u alle bij elkaar lukt en alle mensen die een eigen scootje hielden. Die capabel waren voor andere wedstrijden. Ik kon alle wedstrijden mee te doen. Maar daar geen kans voor kregen, hebben wij gezegd van nou dan richten we onze eigen club op. En dat is een club geworden die is prachtig. 64 scootjes zielen ermee van nou die tijd. De IFKS dus. Hier oprochten. En Azen vertellen we er meer over. Ja. Nou, we horen er nou haast alweer van, Andor. We zijn benieuwd naar de verhaal naast. Maar ik naar de verhaal van deze beide heren. Want Age, is hier analyticus, maar door heeft ik zield. Daar dadelijk ze meer over. Koos, B-klasse Joet. Ja, start. Nou ja, onze start was goed. Maar in de tweede route waren we gewoon bij de hoge ton net iets te laat gedraaid. Dus toen zaten we in een bakbestuurbord-situatie. Ja, rondje draaien. Nou ja, toen lagen we 14. Uiteindelijk zijn we nog weer teruggekomen naar 10. Dus
Ja, jammer dat de wedstrijd toen afgeblazen werd. Want we zaten nummer 9 en 8 al op de kont. Ja, Maar, je hebt hier de maar ja. smaak te pakken en toen weer het finish. Ja, Ja, zeker. dit is wel En het weer voor de oude zeug. Ja, en dat na 24 hier Ja. ondervinding. Kun het nog gebeuren? Ja. Zij is het, ja. Age, Doe heeft ik zield in de kleine A. De Ja. Lietse A. Ja, het studententeam van Mayday uit Groningen. En daar zie ik mij. En meestal vragen dan ik wel eens, nou bist je dan skipper? Ik zeg nee. Nou bist je adviseur? Nee, ik ben coach. Dat is coach. Ja. Eco-coach? Nee, maar ik maai mij. En ik ingrijpen, daar werd nodig. Heeft ingrepen, Joet? Eigenlijk net. Ik had nog een advies doen voor de wedstrijd. Zullen ik reven? Nou, en toen werd het eigenlijk al te laat dat het reef er nog in moest. Dus waar zonder reef zielt. Maar dat had ze field, want ze kregen het op een beulen. Want ze konden de score haast net onkrijgen. Nee, hier nou maar opvolgen. Nee, maar een advies is maar een advies. Een advies is een advies. Wij gaan naar het wedstrijdverslag van de Grutte A-klasse. Gas erop nou. Gas erop! Hey, je hoort een prachtige wien in hinderlopen met me. Hielpen de eerste dooi. Dus hoe is het in het Snekers doen? Ja, een beetje Fries, Snekers tussen terug. En ja, nou we hopen weer op revanche van vorig hier. Toen waren we eerste. Ja, toen hebben we hadden we geen wien. En nu hebben we gewoon windkracht 4, Zuidwest. Nou, dan kun je nog niet dat is eigenlijk onze wien. Dus, Op één eer? Ja, op één eer, zeker weten. Ja, dat wien de man van de Grutte Pier. Een behoorlijke zuidwestenwindjoet op de IJsselmar bij Hielpen. Je zoon zei ze perfect zielwaar, maar de Grutte wegen op de mar maatje het voor de skippers dochs flink dreig. Maar uit de startwaai leek het elke keer goed voor te wijzen. Een goed begin dus voor de 16 scootjes in de A-klasse van het IFKS kampioenschap. En daar is goed te zien dat het mal giet op Dieselmar. Hier skipper Tony Brundel met de Lietse Lies. Hij won het IFKS kampioenschap 6 keer eerder, ik vorig hier nog. En Joet is die start net al te best. Hij mat een extra slagmaatje om die eerste tonnen te heljen. Wat wel goed om de eerste tonnen omkomen binnen de jonge Jasper van vrouwtje Ozinga Meijer en de Streetber van Sibo Siesling. De jonge Jasper die liep het als eerste de tonnen om te gaan. Maar die bliksemse Sibo die in de Streetber er nog krek tussen stekken. Hij pakt dus het eerste plak. En daarachter volgt het hele veld. Die netjes steende de drege omstandigheden heel goed om die tonnen heen te komen. Wat een stuurmanskeus van deze skippers. Sibo Siesling, die gaat dus together met vrouwtje Ozinga Meijer als eerste het Vaderwiense rek in. Op weg naar de dik van Hielpen kennen ze een karmaatje tussen 2 tonnen. De koprenners van het veld kiezen in de gate beiden een oren koers. De Streetber gaat hoe stuurboord, whilst de jonge Jasper voor bakboord kiest. Links en rechts zorgen je in beeld dat beiden een orenslagmaatje. En daarna is ik goed te zien dat alle orenskippers ik haar een eigen koers varen. En hier de 2 kampioenskandidaten, Tony Brundel met de Lietse Lies en Arend Wisse de Boer van de 3 gebroeders. Wielst Brundel voor stuurboord kiest, maakt het de boer de kar voor een bakboordslag. Hij volgt het Zwarte Wief van skipper Jaap Hofstee en de jonge Jasper van vrouwtje Ozinga Meijer. En op het nog altijd roezige IJsselmar liep het Sibo Siesling dan solo op de volgende tonnen uit te gaan. Maar dan komt vrouwtje Ozinga Meijer opeens opzetten aan de binnenkant van de tonnen. Maar jawel, vrouwelijke precisie draait Ozinga Meijer de jonge Jasper voor de Streetber om de tonnen heen. En zij neemt de leiding in de wedstrijdtoer van Sibo Siesling. Ja, dat is dus het eerste pad van de wedstrijd. Man, hij hem draait naar zitten zien. Do Wolhagen. Ja, maar het moest gauw van de Lietse A. Die dan in Starum weer de skippen voor de wal leidt. Maar de auto gauw naar Hielpen, dus ik had de start mist. De start mist, maar voor de rest van de wedstrijd wel. Want wie een spannende strijd, hè, daarvoor. Ja. Nou, en die gate, ik ga nou 14 dagen bij de SKS het hele
zielen volgt. En daar haast eigenlijk nooit een gate. En dit maakt het opeens saffele oors. Want er komt Wat is het oors? Een gate is normaal haast 1 benedenwindse tonnen en dan moet elke niet omheen. Ja. En dan haast 2 benedenwindse ton. Ja. Die gate is een poort, dus daar moet je tussen terug. En dan denk je, verdikke, mijn concurrent dit, dat. Maar ja, ik lees daar 3 dik. En dan ga ik hier, omdat ik maar 1 dik lees, daar mooi omheen. Ja. Ja. En dan maar het kruisen, zoals het wel weer, hoe het bij elkaar komt. Het is volle meer risico's, zie je ik. Ja, maar ik mogelijkheden om beter uit te komen. Ja. Ik krijg in het verslag al een groot respect voor de man die dan alle eer op een kluutje om die tonnen gaan. Koos, hoe dreig is dat met deze omstandigheden? Nou ja, dat is natuurlijk lastig. Maar het is gewoon een kwestie van goed kijken, goed op je man die op de kop staat, opletten van kunnen we er voor langs of moeten we erachter langs. En voor de rest proberen altijd vooruit te denken. Jitse Gronsma zei altijd, het is net schaken, je moet eigenlijk proberen 2 zetten vooruit te denken. Ja, en dat proberen wij ook. Ja. Maar door zij dus de respect ik, hè, Agen, voor deze man die zo kundig eromheen komen. Ja, als je op het dik zit en dan kan je wel genieten van, wat een dikke golf en wat een harde wind, wat batst het erin. Maar als je op het schip zit, en dat hij Stoom mij maken en hij mij maken. En dan zou je van de mee de A-klasse. En ik denk dat het nog justjes harder waaide, want die hier alle geër heeft. Ja. Dan... het is gewoon keihard werken voor die schotenmannen. Ja, maar ik respect was toen zij bij die boppetonnen. En de ien en de oren precies eromheen, net een tikje. En keurig. Ja. Stuurmanskunst, zo nemen we dat. Precies. Zullen we naar het tweede gedeelte van de wedstrijd? Ja. Doggen we. Want we maken een sprong van goed in jelle uren en dan is het hier bij Sikke Heerskop goed te zien hoe het die bemanning goed werkje mat. Zorg dus naar die zwuddeman. Maar je ziet volle gewicht, ziet het te stampen op dat zwud om het naar onderen te krijgen. En we hebben bij de hege tonnen duidelijk dat de vastsprong van de jonge Jasper alleen nog maar grutter en grutter wordt. Vrouw Jozinga Meijer maakt het haar slag en krijgt even wat toeker als Sibo Siesling. En in het achterveld zorgen we hoe dan debutant Florian Swat het dreig had bij diezelfde tonnen. Hij stuurt zijn uit en thuis de boppen op. En omdat er van hier een scheidsrechter hield op het wetter, volgt er ik voor een sanctie. Hij draait de uit en thuis een strafrondje, dat kun je hier zien. En hij verliest een aantal plakken in de wedstrijd. En hoe vier rint vrouwtje Ozinga Meijer eruit? Nou, ik is ze heel vier. De jonge Jasper liek het je net te houden. Je zou eens even wat kinderen nog misgaan. Nou, dit dus. De wind krimpt en dat betekent dat de route verlengd wordt. Het juryboordje wat je hier zag, jouwt dat hier aan. De ton van de gate die binnen verlijn richting Warkum en in ik blauw van kleur. Zo Sibo Siesling je van profiteren kunnen van die verhoring in de route. Hier in beeld de nummers 1 en 2. De jonge Jasper liet het in het laatste kruisrek net meer in te heljen terug de strijdber. Maar dan, een paar minuten later, de finish komt eraan. De jonge Jasper die had nog een extra slag maken en daardoor in de strijdber heel dichtbij komen. Het is werkelijk een fotofinish. En ik op de scootjes is net duidelijk wat er nou woen had. Uiteindelijk moet het verlossende woord van de jury komen. Het is Sibo Siesling met de strijdber die het op de finish het eerste plak pakt hier bij Hielpen. Ja, en daar is dus de blijdschap bij de strijdber Sibo Siesling. En ik kan je vertellen dat hier aan boord ik een redelijk feestje weer. Want het zijn al volgers van Sibo. Sakke je machine. Dan ren je de Safir uitkoos. Ja. Inschattingsfout. Ja, één inschattingsfout en je wordt teruggeworpen van plek 6 naar plek 14. Ja, en maar dan... hier zie je al een aardig verschil tussen. Ja. Dus... is dat nou domme pech of is dat echt een fout? Je bedoelt, van vrouwtje?
Van Vrouwtje. Nee, ja, kijk, je maakt keuzes. En je probeert natuurlijk steeds weer de goede slagen te pakken te krijgen. Ja, maar soms heeft ze hier aardig wat voorsprong. Ja, maar goed, soms, op basis van wat je eerder gedaan hebt, probeer je in te schatten wat je straks in de volgende route gaat doen. Ja, en daar maak je een keuze in en iemand anders maakt een andere keuze. Ja, en soms is de wind aan de ene kant net iets gunstiger of zijn de golven net iets... Ja. Of, en ja, in dit geval wie het misschien Sibo, die zit erachter, dus die kon misschien makkelijker kiezen. Ja, en op de afstand lietser weest weer, hier vrouwtje vast wat beter verdedigd. Hier is slag op slag Bob en Sibo draaien kent. En nou dacht ze, ach ja, die afstand is zo groot. Komt wel goed. Nou, maar eigenlijk, dit is ik wel Sibo zien waar. Oké. Ja, die man die ken. En ik altijd op Islamar. Ja. En wat is dat? Is dat zien skipperskunst of is dat scootje? Ik denk beide, maar zei ik een bemanning, daar zit wel power in. En er binnen... Nou ja, poortige man, dan moet je het al beulig worden. Ja. Dat is, maar ik dacht altijd dat scootjes, bepaalde scootjes daar nou juist geschikt voor wie en oren net. Dat is, ik zag, maar deze dikke baren, een beetje een Zwitserscootje, die kende Badster beter terug. En dat zegt bij u in de Lietse klasse. Die lichte scootjes. Die waren gewoon voortzetten. Die krijgen dikke klappen voor de kop. En elke golf, dat jost. Ja, ze scoren gewoon van koers. Ja, het is echt... daar maak je dus ik al heel bot doen uitdenken. En dan moest ik iets erom sturen. Dat is de oude zeug. Groter skip ik net, hè? Nee, die bleef gewoon altijd op koers, of nee? Nee, ja, wij gaan altijd op koers, ja. Wij kunnen niet het hoogste lopen, maar ja, wij houden op koers en we varen gewoon knetterhard. En vooral met deze wind, we voeren echt vandaag ontzettend hard. Ganghard. Maar toch het ziende. Nee, nou hoor ik op, ja. We gaan even naar de reacties in de A-klasse. We zitten vrouwtje natuurlijk de hele tijd op een kant om het samen te zitten, maar... we hebben de hele tijd een mooie strijd en wij denken wat apart. Maar in het laatste raakje roemen wij volgens u even hoger en kon het even makkelijker uitzielen. Maar ja, dan op een finish, dat was natuurlijk helemaal super. Dat we nog even pakken. Op welk punt dachten toe het zo nog wel eens kennen? Nou, dat zij onder ons langs moest. En zo we de bliksem mooi draaien, dan hebben we sowieso die toen eerste pakken. Maar dan moet ze op je wacht zien. Maar dat zou ik best beteren zo hier we net dachten. Want het is natuurlijk net de eerste de beste die even pakken. No? Ik ben net teleurgesteld. Jammer dat Sibo eens correct pakte, maar nee, wij zijn heel wies mooi in het tweede plak. Absoluut. U lijst de hele tijd voorop, dat ging je heel lekker. Wat dacht je? Ja, machtig natuurlijk, ja. Dat is fantastisch, eerste wedstrijd eerste, maar het tweede is ik heel mooi. Ja, dat kan ik me dan net zo goed voorstellen. Als je dan Saab 4 voorlijn hebt, dat je dan toch nog blieft maar de tweede plak binnen. Hoe zou dat ik wezen koos? Ja, nou, daar hangt er vanaf. Kijk, het is de eerste dag van het kampioenschap. Dus ze heeft nog alle kansen. En vandaag hebben ze gewoon ontzettend goed gevaren. Ja. En dus waarom... Kijk, dan denk je van maandag heb je op Starum heb je weer een kans. Zij is het. Zullen we even naar het klassement? Ja. Even, naar de die-uitslag. We zullen even naar de uitslagen. En dan zullen we dat Sibo Siesling... Ik zet mijn bril erbij op, het is toch wel slim met mij. Sibo Siesling, die is eerste worden. Vrouwtje Ozinga tweede. Jaap Hofstede, die eindigde als derde. Klaas Couperus op het vierde plak. Lucas Bauma, die waard vijfde. En Sikke Heerskop zegde Sander Tony Brundel. En dan gaan we naar de volgende side. Gele Tadema eindigt op het 9e plak. Marijn Oosterhoorn, 10e. Jeroen de Vos, 11e. Florian Zwart, de debutant, 12e. Michiel Kalsbeek, 13e. Erik Jonker, waard 14e. En Paul de Koe, 15e. Is dit nou ongeveer wat we verwachten kunnen hier van deze A-klasse? Nou ja, de toppers zitten wel voorin. Ja. En de binnenpeer die uit de B-klasse promoveert binnen. Nou ja, die moet nou zien dat ze weer in die A zich handhaven. En dat haast ook wel een pekersjongen. Dan zit je in de top van de B en dan promoveer je naar de A. En dat klopt. En dat verschil is dan toch te grut op een Ja, dat is toch een vrij groot verschil. Je denkt van dat zit allemaal vrij dicht bij elkaar. Maar in de A wordt sowieso net even iets anders gezeild. Net wat scherper gevaren dan in de B. En dan kom je net tekort en dan moet je toch... je moet scherper. Iedereen moet scherper zijn aan boord. Je moet er echt scherper en het wordt er echt oorzield. Volle tactischer. Ja, ik denk het wel. Als je naar de start kijkt, die is gewoon bij de A, is die
die ziet er veel beter uit als je naar de start van de B kijkt. Het is niet voor niks een A-klasse en een B-klasse. Dat hij bij het voetbal, de eerste divisie en eredivisie, de onderste, dat giet ik heel tijd heen en weer. We praten dadelijk verder, maar we gaan nu naar restaurant Hinde, want Andor die stiet te traapje om de verhalen hoe de historie daarboven te heljen. Ik ben nou nog heel dit jaar bij de Hinde. Werd dus 34 jaar de IFKS oprochten is. Ja, en dat weer op 19 december 1981. Dat is dus precies 34 jaar. Dus kunnen we stellen dat dit jaar, 2016, het jubileumjaar is van de IFKS. En we rennen hier even naar binnen, hier in de Hinde. Als de meesten hier aan het eten binnen, gaan wij even hier naar de hoek van de Hinde. Want daar hing het een groot plakkaat. Aage Bandstra, wat zit er precies op dat plakkaat? Dat is ter ere van de oprichting van de IFKS. Maar dat wie hier, hè? Hier in het restaurant. Kun je vertellen wat dat krijgt wie hier in het restaurant? Hier in het restaurant, we zien het te bedenken, nou is het een luxe restaurant worden, maar toen werd het gewoon een stamkroeg, mijn grote ronde tafel. En we zijn machinaal om die ronde tafel zitten gewoon. En daar hebben wij de IFKS oprichten. Had je machinaal, Nico Hoek, om die tafel zitten, dan wie je hem net maar heel vol, denk ik. Ja, er waren een man of 15 denk ik, hooguit. En er was veel bier en we hebben gezegd dat we het volgende jaar tegen elkaar met de scootjes wedstrijd gingen zeilen. En het was meteen erg gezellig, dat is wat ik me ervan herinner. En dan wie het voor jou nog extra bijzonder, want jou ben je Fries. Jou moest een doel uit Amsterdam komen. Ja, nou kan ik me vaststellen, heel december, dat net heel makkelijk is. Nee, want het sneeuwde een beetje en het was natuurlijk erg gezellig. Dus de heenweg dat ging nog wel, maar de terugweg was een stuk moeilijker. Maar vooral omdat het hier zo gezellig was. Het wie je net heel betiert dat jou waarom ging, denk ik. Ja, nee, dat klopt. Ja. Gien, ik weer naar Aage Bandstra. Hoe ging dat hier ontdaan? Wie het echt zo simpel van wij zijn maar zo en takom hier gaan wij machinaal scootjes zien? Nee, er zit nog wel wat historie om verhaal. Want we hebben wel wat geprobeerd om bij elkaar scootjes te schillen. En dat misleren al wat. En toen zei het Gerrit Roosje een advertentie in de Lauwe Krant te zetten. En daar hebben de meeste skippers op gereageerd. En ik heb Nick Hoek nog uitnodigen op de pieperrace in Volendam. Ik zei, jongen, dan moest ik komen op die vergadering. Want dan richten we een vereniging op om te schilderen met scootjes. En dan kunnen we zo in gang gaan. En dat wie dus hier. En daar hebben we wel koppen met speakersline. Maar we hadden er een soort willen van maken. Maar wat betekent dat dan over je? Dat we nu 34 dat we hier meer dan 60 scootjes hadden die hier scootjes zielen en de hele komende weken. Ja, dat is natuurlijk een ontzettende grote verhoring geweest. Want de eerste jaar dat we zielen, wie het gewoon, we zieken een soort skippen bij elkaar, dat we een competitiemaatje kennen met scootjes. Dat we zeg maar de Lietse A-scootjes van toen. En zelfs Nick Hoek, die past nou nog, het oude scootje van Nick Hoek past nog bij de Lietse A. En de zielde toen het hust van alle keer. Dus dat wie ik ook genezen. Maar die tijd heeft zich ontzettend verhoren. En de IFKS heeft zich ontwikkeld tot een geweldig stuk racemachines, wat zijn weergaan het kent. En de skipmachine nou volle hudder als toen. Maar we hebben toen wel maar een verschrikkelijk soort willen, hebben wij heel goed hutzield. En toen dus al 34 in waard je dus al hutzield met die scootjes. En nou hier in augustus in Hielpen wordt er dus nog heel iets scootjes zield, 34 jaar later. En hier, vanuit de Hinde werd het opgejochten weer Aage Bandstra en Nico Hoek. Ja, maar die mooie plaketten. En Aage, daar heeft hier een foto van het jubileumboek even opzocht, want waar staat erop? Nou ja, 34 lien, dan had al die oude knakkers, Jildert Sudema, maar er zitten hele jonge jongens bij. Allard Sieperda en Klaas Adema en en Nico Hoek staat er ook op, ja, toch? En Nico Hoek, die staat er boppen naast, dat is Dries Hamstra. Nou, en daaronder... Welke is Nico Hoek, Aage? Helemaal rechtsboven haast, ja, ik kan het net onwijzen. Ja, Dries Hamstra die stiert daar en Nico Hoek die stiert daar. Aha, ja. Nou, prachtig. Daar wie die wel nuchter in elk geval, hè? Nee, maar hij kon hartstikke goed zielen. En wie en ik heel soort, ik dacht de ding wat voort, hè? Ja, maar, doe maar voort. Maar dat is prachtig, die oude boekjes en die oude kerels, wat nou oude kerels binnen, die toen als jonge jongens eigenlijk, en trouw de SKS soms ik een beetje maar cowboys, hè? Nou, mijn argusogen bekeken, wat is dat nou voor wilde... wat ben dat voor wilde man? Dan zielden ze mij oude tuigen, katoenen tuig, wat trouw de
SKS ook het weer. En daar zielden we voor Makkum destijds nog. Je zielden mijn toen terugkozen. Want laten we het eens even hoe die 24-jarig jubileum hebben. Lokwenske de mooi. Dankjewel. Dus echt het allereerste begin wie is net bij, maar wel vrij gauw. Ja, nou ja, kijk, ik vaar zelf als schipper sinds 91. Maar sinds 87 vaar ik, Sippe was toen schipper. En daar voer ik ook mee. Mijn broer Sippe, is jong. Ja. Klopt. En Sippe belde me toen op. Hij zegt, ik kan een scootje voor 2 weken huren van een vriend van mij. En kunnen we niet meedoen aan het Open Fries kampioenschap, aan de IFKS? Nee, ik zei, kan dat allemaal? Ja, ik heb het allemaal al geregeld. En het is, als jij dan wat bemanning bij elkaar zoekt en ik zoek wat bemanning bij elkaar. Dat? En zo is het begonnen. Ja, mijn katoenzeil. Ja, met de verwisseling die toen gewoon een charterbak was. Dus die was helemaal ingetimmerd. Er zat een keukentje in, en kooien en bedden. En het was lood en loodzwaar en een kort masje en een katoenen tuig. Ja, zo zijn we begonnen. En we zouden het ook eigenlijk maar 1 jaartje doen. Dus Sippe die heeft gevaren tot 1990. En als schipper. En toen is hij eraf gestapt en ben ik in 91 verder gegaan met Vandaar nou dat 24-jarig jubileum als skipper. 9 scootjes heeft verslieten. Ja. Nou ja, meer als vrouwlie, denk ik. Nee, ja, meestal... Kijk, we hebben 1 keer hebben met een groep zelf een schip gehad, nooit gedaagd. Nou ja, dat was niet zo'n succes. Nou ja, eigenlijk in het begin, eerste jaar had ik de Elkje 1 gehuurd, zeg maar, van ieder schakel. Toen hebben we de Nooit Gedacht een aantal jaren gehad en sindsdien heb ik eigenlijk altijd gehuurd. Waarom nooit een eigen scootje? Nou ja, wij komen uit, mijn bemanning komt uit heel Nederland. Wij zijn niet, we hebben niet een scootje in de achtertuin liggen dat we elke woensdagavond of donderdagavond kunnen trainen. Dus iedereen heeft drukke banen en kijk, in het begin, toen waren we allemaal student. En dan waren we elke 14 dagen kwamen een weekend naar Friesland en dan zeilden we gewoon. Maar nu is dat allemaal anders. Ja. Dat is nou eigenlijk verantwoordelijk voor een jong team, volgens mij, of net? Ja, nou zeg maar, 2 van mijn dochters varen mee. En zonen en dochters van bemanningsleden en oud-bemanningsleden die varen mee. Dus we hebben nu 2/3 van de bemanning zijn nu, dat zijn 20ers zeg maar. Dus uiteindelijk krijgen bij de SKS en dan is het natuurlijk familie bepaald dat je uit skipperslagen komt, maar eigenlijk is bij hem net oors. Nee, het gaat van generatie op generatie. Ja, dat gaat wel zo. En die neemt weer eens iemand mee en die neemt weer eens iemand mee. Net zoals nou in de IFKS, de jongens van Siep Bandstra, de jongens van Agen Bandstra en Oeral Sjost weer jongelui opduiken. Nou, zoon van Jacob Huisman. En neem ze maar op. Ja, Paul de Koe. Paul dus van eigenlijk is het gewoon, ik net hiepen. Het is wel een iepen. Hartstikke families. Hartstikke open. IFKS is iepen Fries kampioenschap. Scootjes hier. En als het nou vergelijkst met doe in zo'n 80, toen kwam het erbij, 81 weer aan de oprichting, de wilde cowboys. Is dat nog altijd zo koos of is het toch een hoop verloren? Nee, er is ontzettend veel veranderd. Toen wij in 87 voeren, sowieso voeren de A en de B toen met z'n tweeën nog 's middags, waren 30 scootjes toen ongeveer. En daar ging toen, was nog veel kabaal. Hè? Niet Agen. Hoe heet die? Die jongen hier uit... Nou, een Banstra. Nou goed, maar nee, geen Banstra. Die wilde hier zijn schip laten zinken voor de haven van Hinderloop. Omdat de radiaalhoek, dat werd niet goedgekeurd. Ja, dat was toen allemaal veel ruiger. En nu is het... Veel dingen worden gewoon in schipsvergaderingen besproken. Het is veel professioneler worden. Het is veel professioneler. Eigenlijk wel saai. Ja, nou ja, sommige schippersvergaderingen zijn niet saai hoor. Dus ledenvergaderingen soms ook niet. Ja, soms wel, maar... Ja, dat balsturige, zeiden we dan op zijn Fries, dat zit er altijd nog wel wat in. Maar zie ik altijd bij de skippers, dan betochten ze wel eens nice. Dan kwam Jan Bakker uit Enkhuizen, die hier bakstagen op een scootje. Nou ja, dat je het net op een scootje. Dan kerst de meest achterover loeken. En nou, op de vergadering je dat uitstemt, maar geen bakstaag meer op. Nou, hoe kan dat nou? Nou ja, geeft niks, dan moet het kwaad zichzelf maar straffen. Als je hem zakken hegen messen erop zet, dan waait het hem rauw. Geen bakstaag. Nou is er net niet een scootje wat een bakstaag heeft. Nee, maar het is wel... Altijd verhoring. Ja, maar nu hebben we allemaal masten met voorspanning. En toen waren het gewoon bomen.
Ja. En nu zijn het allemaal verlijmde masten met allemaal voorspanning erin. En waarmee we flinke spanning op de voorstag hebben. En de mentaliteit, is die verloren? Het was professioneler, maar... Ja, in 87 was het veel gezelliger. Zo lagen we hier met 30 schepen in Hinlopen en die had de gitaar en... er was meer saamhorigheid. Er was toen meer saamhorigheid. Het is ook omdat nu alle klasses op verschillende tijdstippen varen. Dat is toch wel heel anders. Eigenlijk ben je alleen nog maar met je eigen klasse bezig. Het is correct de gewone maatschappij. Ja, en de groep is eigenlijk een beetje te grut van het ons kent ons verhaal. Oké. Is het te grut? Ik vind het net te grut, maar in het begin een Lietse club, dan is dat ons kent ons heel sterk. Ja. En dat is nog wat oors. Ja, dat is oors. We hebben intussen we zieke verbinding met de café de Hinde in Hilpen, maar de verbinding is even verprutst. Dus hebben wij nog even wat meer tijd om terug te praten. Dat 24-jarig jubileum, hè? Wie is die er eigenlijk echt van bewust? Nee, ik 2 weken geleden stuurde iemand mij een appje en dat er iets in de scootjeskrant stond en die had er even een foto van gemaakt. En ik denk, ja verrek, dat klopt. Dus sinds vanmiddag weet ik dat mijn bemanning dat allemaal georganiseerd heeft. Dat die een persbericht uitgestuurd hebben en dat die allerlei, weet ik veel, er gebeuren nog meer dingen deze week. Maar ik wist eigenlijk gewoon van niks. Nee. Dus ik laat het wel op me afkomen wat er allemaal gebeurt. Maar, ja. Nou ja. Intussen hebben wij wel weer verbinding trouwens. Dus zullen wij weer even zien hoe het bij de Hinde is. Ja, benam gezellig Simone, want op de achtergrond, ja, je hebt een fanfarekorps, ben je dwan met muziek, het is hier gezellig. Ik sta hier nog even met Nico Hoek. Kijkt hier al even hoe die oprichting van de IFKS. Maar meneer Hoek, jou bent de eerste winnaar van de IFKS in 1982. Ja, wij waren de eerste winnaar. Wij kwamen hier met de Lutgedina Smeltekop. Wij zeilden het hele jaar wedstrijd en onze Friese concurrenten zeilden minder vaak wedstrijd. En wij kwamen met een getrainde bemanning zoals we nu allemaal varen. Ja, en het eerste jaar was een feest, want de eerste 2 wedstrijden hebben we nooit scootjes gezien. Is dat makkelijk? Ja, de eerste 2 wedstrijden ging het geweldig. We hadden ook 11 meter aan boord en de fok, dat hielp ook. Ja, en daarna gingen de anderen ook beter varen. Die hadden veel grotere schepen, dus toen werd het voor ons wel wat lastiger. Maar de eerste 2 jaar hebben we het... mooi kunnen winnen. Dus Hilpen bleef voor jou bijzonder? Ja, Hilpen is heel bijzonder. Hier is het begonnen. En het is ook een van de mooiste wedstrijden. Veel publiek op de kant die het heel goed kunnen zien. En hier was Arend IJsseluffel organiseerde het hier in Hilpen. En die zei, als er wind staat kan er gezeild worden. Dus hoe hard het ook woeide, werd altijd gevaren. Dat maakt het extra mooi. Nou, dat wie het absoluut weer, want er is een heel soort wien. Meneer Hoek, dank u wel. Ik ga even verder, want we gaan het nou dus over Hilpen. En ja, als je het over Hilpen gaat, dan ga je het ook over het Hilper viswiermenkoor. En daar kan je nou even heen, want ze staan daar dus klaar. En dan in de Rijn, shit, ben echte diehards, dat ik nog. Ze jouwen echt nergens om. Dit is het echte Hilper viswiermenkoor. Ja, dit is Grietje Sprot uit Hilpen. Wat ben je precies voor koor? Een viswiermenkoor, dus. Ja, maar wat is dat, Krek? Want ik bedoel, ja, een viswiermenkoor, dan gaat er nog net echt een jochje baan. Nou, dan zou we zien wat lucht om krijgen. Maar wij zongen dus oer, uw man, het wetter, dus visken. Alles wat met wetter te krijgen heeft. De kommer en de kwel, de leefde. De ellende, alles wat je maar bedenken kan. Smart, jankvonden en alles zit ertussen. En wij dragen de klaaiing van viskersvrouwen zo rond 1920 uit de verschillende kustplaatsen in heel Nederland. Ik zou zeggen, let maar jaren, Bas los. Nou, wij gaan los. Maar je fleurig stikje zoek zeggen, want kommer en kwel willen we het hebben. Let maar jaren, dames. Het hielp viswiermenkoor, je binnen. Niets is zo zwaar als het werk op een schuit. Niet zo ellendig als zoeken naar buit. Al dat geploeter, gezweet en gezwoel. Niets is zo mooi als een meid in de kroeg. Hier is een leuk van de bovenste plank. Hier aan de kade zijn vrouwen en drank. Geef ons
Nou, Grietse Sprot die zong toch wel even terug. Dat weet ik wel zeker. Andor die is in veilige handen bij de wieven, zoek ze. We hebben nog even het waberjocht. Dat is de BM vers benijd naar Starem, Mandy. Het is 21 graden, daar ben ik dan vooral ik weer benijd naar. Dat is lekker. De wien komt uit het noordesten en is wienkreftrijen. Is dat gunstig, Koos? Voor ons een prima windje. Prima windje. En noordesten, dan haast geen golven op de kust. Nee. Zij is het. Ik wens je hem een hele goede zielerij in de A-Lieds en in de B. Beter als het zien, zeg ik maar, hè? Ja, absoluut. En 24, dat is het allerbelangrijkste. De jubilaris aan tafel hier. Mandy, dan zitten we met oude mensen aan tafel. Hilda Talsma, schreeuwster. En haar man Jelle Talsma, oud-skipper. En zoon, Vonger, die zielt ik. Daar is Andor dan te gast. Ik zou zeggen, graag ontmandje. Doeg! Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .FRL.